ben de papa van Sam. En vandaag gaan we weer een reactievideo doen. Ja. Deze keer is het Nirvana Smells Like Teen Spirit. Ja. Dat is Nirvana Smells Like Teen Spirit. Weet je waarom ik dat gekozen heb? Nee. Ken je dat? De titel niet. Titel niet. Als je het hoort, je gaat dat binnen de seconde kennen. Maar het is de bedoeling dat je nu echt eens gaat luisteren. Je kent dat liedje, je hebt al dikwijls gehoord, maar nu moet je echt eens luisteren. Ja. Dat je zingt en dingen. Waarom heb ik deze gepakt? Omdat dat liedje, je moet voorstellen, eind jaren 80, dat is een liedje van 1991. Ja? Eind jaren 80 waren er heel veel groepen, maar dat was allemaal hetzelfde en iedereen was het zo wat beu. Ja? En toen kwam ineens Nirvana. Die hadden al een cd uitgebracht, maar dat was geen super succes. En die mochten opnieuw een cd opnemen. Die hebben ze opgenomen. En ze hadden zoiets van, ja, als we daar een paar exemplaren van verkopen, is dat goed. En dat bleek een monstersucces te zijn. Er zijn er meer dan 10 miljoen van verkocht, cd's, Nee. van die volledige cd, van dat liedje. Maar dat liedje is een openingsnummer op die cd. Heb jij ook zo'n cd? Nonkel Wim heeft die. Ah. Ik was toen 11 jaar. Ik weet dat nog wel allemaal. Nonkel Wim heeft dat echt meegemaakt. En toen ook deze cd kwam uit, en waar dan normaal gezien mensen zoiets hebben van oké, ja, dat is goed en dit en dat. Mensen die waren laaiend enthousiast, dat heeft de wereld veroverd. Dat heeft op nummer 1 gestaan, de cd-verkoop in Amerika, boven Michael Jackson en zo. Dus dat was fenomenaal. Dat was ook ineens, rock was ineens volledig in. En iedereen moest lijken op Nirvana. En tot op de dag van vandaag nog altijd, is dat nog altijd een van de liedjes dat een volledige generatie bepaald heeft. Dat is enorm belangrijk geweest, dat liedje, voor de jaren 90 en de muziek achteraf. Want vele rockgroepen nu hebben dat allemaal als inspiratie gehad. Dat heeft de wereld van de muziek veranderd, die cd, ene cd. En die hadden zoiets van, voor ons hoeft dat niet. Maar ineens zijn die wereldberoemd geworden. Maar dat is hetzelfde als wij zeggen, oh, we hebben een paar abonnees en dan ineens de volgende dag 10 miljoen. Ja, voilà. Hoe raar moet dat niet zijn? En Kurt Cobain, die zanger, in mijn ogen de beste stem die je ooit kunt hebben als zanger. Nu ga je dat liedje horen. Ik zal de volgende keer eens een keer een ander liedje van Nirvana dat hij unplugged speelt met een akoestische gitaar, dan hoor je die stem veel beter. Maar Nirvana, Kurt Cobain, dat is niet een speciale mens geweest. Hij had ook heel veel psychologische problemen. Hij voelde zichzelf ook niet goed in zijn vel en zo. En hij heeft in 1994 zelfmoord gepleegd. Dus Dat is ongelukkig. die was heel ongelukkig. Sommigen zeggen, ja, dat is moord geweest en dergelijke. Dat weten we niet. Officieel is het zelfmoord, dus we houden het daar ook bij. En hij heeft zichzelf door zijn hoofd geschoten. En dat weet ik nog wel. Dat zeiden van Kurt Cobain is dood en heeft zelfmoord gepleegd. En dat was een schok voor heel de wereld. Maar zelfs, ook al is hij in 1994 gestorven, is Nirvana gestopt toen. Nog altijd tot op de dag van vandaag zijn er jongeren die echt refereren naar Nirvana. Waarom? Omdat dat liedje zelf, dat is het liedje van een volledige generatie geweest. Die tekst gaat over niks. Smells Like Teen Spirit, ik heb het opgezocht. Kurt Cobain, toen we voor dat liedje uitgebracht hebben, was hij samen met een meisje en die had een deo en die noemde Teen Spirit. En op een gegeven moment was Kurt Cobain in slaap gevallen en ze hadden die volledig met die roller ingesmeerd. Met het gevolg dat hij smells like teen, dat hij rook naar Teen Spirit, naar een deo. Maar eigenlijk gaat dat liedje over niks. Dat kun je zelf invullen. Maar het handige daaraan is, je kunt dat zelf invullen naar je eigen gevoel. En dat maakt dat liedje zo speciaal. Ik zou zeggen, zet de koptelefoon op. En we beginnen eraan. Hè? Ja. 3, 2, 1. Zie je. Ken je het al? Ja. Overtuigd? Ja. Ik heb dat dikwijls gehoord, hè? Ja.
hoor dat vaak als we zo naar de voetbal gaan. Zo gaan kijken in het stadion. Dan Serieus? zit jij dan bezig, dan, ik weet niet waarom, maar dan hoor je dat vaak gewoon. Ah, oké. Wat even wat dan? Is dat speciaal? Is dat in die tijd normaal dat die nog steeds lang haar hebben? Dat is begin jaren 90. Ja. Ah, Dat van Pearl Jam en van Black, dat is ook begin jaren 90. Dat was toen mode, de rockers hadden lang haar. Mijn onkel Geert had toen ook lang haar. Ja, nu heeft hij geen haar meer, maar toen had hij lang haar. echt? Ja. Heb je daar een foto van? Tante Ellie heeft daar een foto van, ja. Klaar? Ja. She's overboard, self-assured, no, the dirty word. We'll be locked down, it's a dangerous, here we are now, entertainers, not the stupid, and contagious, here we are now, entertainers. Dus dat is het eerste rockliedje. Nee. Dat is het eerste liedje van die CD van Nevermind. Want dat is een nieuw genre tot toen. Daarvoor was het allemaal zo kitschy en zo wat overdreven. En deze was gewoon heel simpel, puur recht toe, recht aan. 4 akkoorden op een gitaar, heel simpel, maar geniaal. En vooral, en dat is hetgeen wat Nirvana zo gemaakt heeft, die zanger Kurt Cobain, een hele charismatische mens. Als je die ziet, dat is direct zo van, oh ja. Maar deze stem alleen al, deze stem was fenomenaal. En hier hoor je dat minder goed in. Als je dat akoestisch gaat horen, dan horen ze het van, amai, deze stem was fenomenaal. Zeker omdat je dan ziet dat hij er ook geen moeite voor moet doen. Deze stem is fantastisch. En zo, dat is precies piano. Dat is gitaar, hè. Gitaar, bas en drum. Is dat tegelijk zo, Dat is dus een heel schoon dat hij zijn snaren aanhaalt. dat lijkt zo precies piano. Nee, daar komt geen piano in voor. Het is gewoon heel simpel gitaar, bas en drum. De basis van rockmuziek. Ter info, die clip is opgenomen in een turnzaal, in een school. In een school? In een school, in een turnzaal. En je gaat als ze beter zien, spelen ze allemaal chaos. En al die hun gerief, die gitaar, die de drums, dat is allemaal gepikt. Dus mensen hebben dat gewoon eraf getrokken en meegenomen en die waren alles kwijt. Maar toen waren die nog niet zo bekend zoals dat ze toen waren, want dat was het opnemen van die videoclip, toen was het nog niet bekend. Hè? Maar dat was allemaal gepikt geweest.
Bedoelt je Hindi? Ja. Hebben die dat gepikt? Wie? Die mensen hebben die dat Zeg maar gepikt? eens van hun zelf. Ah, Die andere mensen dat meest aan te springen. die hebben dat gepikt. Ja. What is yeah, yes, it makes me smile. I found it hard. It's hard to find a well, whatever, never Echt maar niet. Kinderland. Mooi. Nou, goeie liedje. Ja. Wat vind je daar zo goed aan? Gewoon, ik heb dat al vaak gehoord. En ik weet niet wat zeggen, maar ik vind dat gewoon mooi. Ik vind het gewoon een goeie. Maar wel, je moet weten, als er in je leven ga je heel dikwijls nieuws horen. Ja? En soms zijn er dingen die je hoort, dat je voor de rest van je leven onthoudt van op die moment hebben ze dat gezegd tegen mij, op die moment heb ik dat gehoord. Als voorbeeld, koning Boudewijn, als hij gestorven is, ja? Zo begin jaren 90, 92 dacht ik. Ik was op de Volle Markt in Heist. En dan komt een Nederlander, die komt tegen mij en zegt, nou, dat is nog wat met jullie koning. Ik zeg, oei, ja, hij is dood. Dat weet ik nog. En hoe keek je en hoe was het dan? Ja, ik wist dat altijd onthouden. Ik heb dat altijd onthouden. Toen als de vliegtuigen in de Twin Towers in Amerika erin vlogen, dat weet ik ook nog kijken. Ik zat bij Moeke van Vaken hiernaast, zat ik in de zetel en ineens sprong er op nieuws en je zag die vliegen erin vliegen. Dat was. En ik moest die namiddag mijn tatoeage gaan halen. Dus dat was die dag, op 11 september 2001, heb ik mijn tatoeage gehaald en ik ben dat blijven onthouden, omdat dat toen ook gebeurd was. Wij reden daar naartoe en we op de radio waren we aan het luisteren van, oh ja, wat was dat allemaal gegaan? Dat hebben we altijd onthouden. Maar, mijn onkel Wim bijvoorbeeld en heel veel jongeren van zijn generatie, die weten nog perfect de eerste keer dat ze Nirvana hoorden op de radio. Waarom? Omdat dat zoiets vernieuwend was, dat was zoiets goed, dat ze dat gewoon zijn blijven onthouden. Dat heeft een stuk hun leven bepaald. Hè. Dat heeft enorm veel invloed gehad op de wereld. Gewoon die cd, hè. 3 man die in een garage wat muziek speelden en ineens brengen die een cd uit en de wereld staat bij wijze van spreken muzikaal op zijn kop. Hè. Dus het heeft een enorme impact gehad en dat is ook de reden dat dat nog altijd zoveel invloed heeft. Ik wil die niet beleren, maar als precies een meisjesnaam Nirvana. Van waar het de naam komt, dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Want bij School of Rock, daar was ook zo een soort gelijkachtige naam. En dat was dan van zo... En dat was dan wel een meisjesnaam. Ja, maar dat maakt niet uit. Hè. Nee. Dat maakt niet uit. De naam maakt niet uit. Nirvana is Nirvana. Dat is nu eenmaal zo. En een paar liedjes terug dat we gedaan hebben, heb ik toch gezegd van, ja, van dingen van Child in Time, van Deep Purple. Ja, heb ik gezegd van die mensen die daar toen in de zaal zaten, die beseften niet wat impact dat liedje de komende 30, 40 jaar ging hebben. Ja, die zaten daar gewoon en de meesten van... En dan heb ik gezegd van, ja, als je een teletijdmachine moest hebben en je zou terug kunnen gaan naar dat punt,
Dan zouden we steenrijk worden, want mensen zouden er keihard geld voor betalen voor dat toen live te zien. Ah wel, als ik geld genoeg moest hebben en ik had een teletijd, of als ik gewoon een teletijdmachine had, dan zou ik teruggaan naar een optreden van Nirvana. Ik heb heel veel optredens gezien in mijn leven. Ik heb bijna iedereen gezien dat ik wilde zien, behalve Nirvana. Want die kostte nog veel te jong. Ik was toen 14 jaar als hij gestorven is. Maar daar zou ik, als ik een tijdmachine moest hebben, ik zou teruggaan en ik zou een optreden van Nirvana sowieso meemaken. Volgens mij is dat fenomenaal. En als je daar dan staat, als je dat dan beseft, nu ook, hè, als ik daar liedjes van hoor, vooral de rustige liedjes, de unplugged, die we dan binnenkort gaan horen, dan krijg ik oftewel heel veel kippenvlees, puur van deze stem, maar soms ook tranen in mijn ogen. Want als je die dan hoort zingen, dan denk je echt van, dat is toch zo'n zonde geweest, dat hij zichzelf dat aangedaan heeft. Echt zonde, hè. Dat is erg dat er een mensleven eindigt, maar gewoon puur deze stem alleen al, de muziek dat hij maakte, heeft zoveel invloed gehad op mensen in hun levens. Er zijn ook mensen die zelfmoord gepleegd hebben omdat hij dat gedaan heeft. Hè. Die hem gewoon gevolgd zijn erin. Hè. Amai. Zoveel invloed had hij. Hè. En die is gestorven op zijn 27 jaar. En daar is iets speciaals aan. Want hij zit nu bij de Club 27. Club 27 noemt dat. En wat is de Club 27? Dat zijn eigenlijk allemaal artiesten die gestorven zijn op hun 27. Dan heb ik het bijvoorbeeld over Kurt Cobain. Oh, het springt even terug op. Voilà. Kurt Cobain bijvoorbeeld. Amy Winehouse, Janis Joplin. En er nog een hele hoop, allemaal bekende artiesten, zijn allemaal gestorven op hun 27 jaar. En sommigen door zelfmoord, sommigen door drugsgebruik, sommigen door andere dingen. 27, Club 27 noemt dat. Maar Nirvana is daar veruit de bekendste van Kurt Cobain. En de drummer van Nirvana, Dave Grohl, die heeft dan een paar jaar later een nieuwe groep opgericht, de Foo Fighters. Die zijn ook heel bekend geworden. Misschien hebben we daar ooit nog wel eens een liedje van doen, die gaan we ook wel kennen. Ook heel bekend, ook goed. Maar persoonlijk, Nirvana is nog altijd top of the bill. Het enige jammer voor mij, toen ik 12 jaar was, was ik mega fan van Guns N' Roses. Echt mega fan. Ik was daar altijd aan Guns N' Roses. In Nirvana ben ik eigenlijk pas echt te goed gaan luisteren nadat hij gestorven is. Dat is wel jammer. Ik vind dat jammer dat ik dat toen niet harder apprecieerde, maar ja, daar kan ik niks aan meer aan veranderen. Maar dat blijft een fantastische groep. Wil je daar nog iets over zeggen? Over een vraag stellen? Nee. Ja. Liken, abonneren en zelfs als je het niet leuk vindt, nog steeds duim omhoog. Ja, inderdaad. Voilà, dat was het voor vandaag. Ja. We hopen dat het een beetje interessant was, een beetje leuk. Tot En de- hopelijk tot heel snel. Daag! Dag!